Welkom bij een nieuwe video van Foodbomb. Vandaag maken we een heerlijke noedelsoep. Mijn favoriet. De bouillon van deze noedelsoep is niet te beschrijven. Ik zou zeggen, ervaar het zelf door het te maken. Maar voordat we beginnen, eerst de ingrediënten. Begin met het in de lengte snijden van de gember. We gaan dit even een paar minuten roosteren op het vuur samen met de ui. Nu vraag je je misschien af waar dit goed voor is. Door de gember te roosteren maak je de aromatische geuren los. Deze heerlijke rooksmaak gaat door naar je bouillon en dit is echt heerlijk. Nu beginnen we met het maken van de bouillon. Doe de zo net geroosterde gember en de ui in een diepe pan. Voeg hier 1 teentje knoflook samen met een aantal dun gesneden chilipeper en de kippendijen aan toe. Doe hier 1 liter water bij en zet dit aan de kook. We voegen helemaal geen zout aan toe. Ondertussen kunnen we de noedels losweken in heet water. Giet na 2 minuten het water weg, zodat je alleen de noedels in de kom overhoudt. Houd je bouillon in de gaten en haal al het schuim weg voor een heldere bouillon. Na 20 minuten mag het vuur uit. Je kunt nu de toppings toevoegen bij je noedels. Dit is helemaal afhankelijk van wat je zelf lekker vindt. Zelf voeg ik tauge, pak soi en champignons aan toe. Later voeg ik nog gesneden lente-ui, chilipepers en een part limoen toe. Nu kun je de kippendijen uit de bouillon halen en snijden en daarna toevoegen in de kom. Pak een nieuwe diepe pan. Zet hier een zeef op en giet de bouillon hierin. De viezigheid blijft achter in de zeef en dit kun je weggooien. Hierdoor houd je heldere bouillon over. Proef eerst je bouillon. Mijn bouillon smaakt heerlijk aromatisch en je proeft duidelijk de kipsmaak samen met de geroosterde gember en ui. Nu gaan we de bouillon verder op smaak brengen. Voeg 1 tablet kippenbouillon toe samen met 1 eetlepel sojasaus, 1 half eetlepel sesamolie, 1 eetlepel vissaus en 1 half theelepel Chinese 5 spice kruiden. Verder voegen we geen zout aan toe, omdat het bouillonblokje, de sojasaus en de vissaus al zout bevatten. Kook de bouillon nog 5 minuten, zodat het weer lekker op temperatuur komt en de smaak goed intrekken. Houden jullie net zoveel van knoflook en chili als ik? Dan raad ik je zeker aan om chili knoflooksaus te kopen. Verkrijgbaar bij de supermarkt. 1 klein theelepeltje is voor mij voldoende. Als je nooit noedelsoep hebt gehad, dan raad ik je zeker aan om dit te gaan maken. De bouillon is echt voortreffelijk. Dit is een lekkere avondmaaltijd voor de wintermaanden. Dit was het weer voor vandaag. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.